De gamesindustrie wordt steeds groter. Miljarden euro's gaan er in de wereld van computerspelletjes om, maar Limburg profiteert daar nog nauwelijks van. En daarom moet in Kerkrade een kenniscentrum voor gameontwikkelaars komen. Want alleen door samenwerken kan ook onze provincie een graantje meepikken. In Limburg werken verschillende mensen hard aan het ontwikkelen van computerspelletjes. Ronald Leerschen uit Kerkrade bijvoorbeeld. Ik ben nu Astrostub aan het spelen. En Astrostub is een game waar ik op dit moment aan zit te werken. Ik denk dat volgende week de demo, de eerste speelbare versie, uit zal zijn. Hoeveel mensen precies in Limburg in de sector actief zijn, dat is moeilijk te zeggen. Meestal werken ze vanuit een kamertje thuis. Waar de collega's mee bezig zijn, daar hebben ze geen idee van. Sterker nog, vaak kennen ze elkaar zelfs niet. En daar moet verandering in komen, vindt Kenny Vleugels. Kerkraadse ondernemer maakt zelf ook computerspellen en wil binnenkort een centrum openen waar zijn collega's ook welkom zijn. Hier moet het komen allemaal. Het is nu nog een troepje, maar ja, dat heb je snel opgelost. Hè. Hier moet een lange tafel komen, veel stoelen. Dat mensen gezellig met elkaar kunnen kletsen, vooral over games natuurlijk. Het centrum moet dus dienen als ontmoetingsplek. Maar ontmoeten alleen, dat is niet genoeg. Nou, er moeten meetings komen, er moeten workshops gegeven worden. Het is de bedoeling dat gewoon ook zelfs vanuit Duitsland mensen hierheen komen en gewoon van elkaar leren. En ook zogenaamde game jams. De game jams worden in een heel korte periode, bijvoorbeeld 24 uur, 48 uur, worden een compleet spel gemaakt. Docent Marcel Schmitz van Zuidhogeschool juicht het nieuwe initiatief toe. Hij ziet dat de game-industrie nog steeds groeit. Want spelletjes worden tegenwoordig niet alleen ingezet voor recreatie, maar ook voor andere doeleinden. Je ziet de markt toch erg ontwikkelen. Los van de game zelf, ook juist het gamen binnen andere takken van sport. Binnen onderwijs, binnen zorg. Het is erg een opkomst. Maar je moet je wel onderscheiden dat de concurrentie in games groot is. Daarom is samenwerking van groot belang, vinden ook de ontwikkelaars. Ja, ik denk dat het heel belangrijk is, voor als wij hier de industrie naar de next level willen brengen.